Sociale werkplaats 1.0 scoort. Participatieloket scoort met openingstijden. Schilderachtige resultaten kleuren de regio. Dag, dit is Sky Regio en zoals gezegd staat deze hele aflevering in het teken van het helpen van mensen met een arbeidsafstand tot de arbeidsmarkt aan werk onder de noemer Forced Scored. We praten met werkgevers, maar we praten ook met de overheid. En vandaag begin ik met twee gasten, Wietse Kooistra van het Plein uit Zutphen, welkom. En Wim Vrijhoef, wethouder gemeente Forst. Wietse, heel kort, directeur Het Plein, wat is Het Plein? Het Plein is een gemeenschappelijke regeling waar twee gemeenten de sociale diensten hebben ondergebracht. En Het Plein werkt heel nauw samen met de gemeenschappelijke regeling Delta, mm-hmm. waar onder andere Forst is ondergebracht. Mm-hmm. En wij helpen mensen zoveel mogelijk terug naar de arbeidsmarkt. Oké, nou, we hebben dat helder. Wim, we hebben het over mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt, zoals dat dan uitgebreid en mooi heet. Wanneer heb je een afstand tot de arbeidsmarkt? Wanneer je niet door alle kwalificaties heen komt die normaal gevonden worden. Hm. En dat kan dus betekenen dat je, en er zijn trouwens hele mooie televisiespots over, dat je eigenlijk amper een afwijking hebt, om het zo maar te zeggen, maar dat dat net genoeg is om elke keer niet aangenomen te worden, omdat er zoveel mensen voor diezelfde vacature staan. Nou, dat wordt dan vastgesteld van ja, jij hebt daardoor afstand tot de arbeidsmarkt. Hm. En daar proberen we dus zo snel mogelijk die mensen toch heel nuttig werk te laten doen, want die kunnen uitstekend werken. En ik zei al, dat komt in de tv-spotjes ook wel tot uitdrukking. Ja. En het is dus een vrij brede groep mensen van meer beperking en minder beperking. Mag ik het zo zeggen? Het kan natuurlijk zijn dat je ernstig gehandicapt bent. Mm. Bijvoorbeeld rolstoelgebruiker of geestelijk gehandicapt. Mm. Dan heb je een veel grotere afstand tot de arbeidsmarkt. En ik denk dat we daar zo meteen wel op komen. Mm. Dat noemden wij vroeger mensen die in beschut werk terechtkwamen. Ja. Omdat die echt niet in een normale werkomgeving kunnen functioneren. Ja, nou, je kaart het al even aan. Ga ik weer naar jou, Wietse. Want er moesten 100 mensen die in een sociale werkvoorziening werkzaam waren, daar moesten weer werkplekken voor gezocht worden. Waarom was dat? Ja, bij Delta zijn er in totaal 1000 mensen voor 5 gemeenten. Voor Forst inderdaad 100. En die 100 mensen, jullie gaven het al aan, dat zijn gradaties. Mm-hmm. Dus er zijn mensen bij die staan heel ver af van de arbeidsmarkt. Beschut werken wordt dat genoemd. Maar er is ook een groep die wel degelijk heel veel in de mars heeft. Ze hebben heel veel in de mars, ze hebben talenten. En die kunnen gewoon ook meedoen in het bedrijfsleven. Helaas is de afgelopen jaren is er toch een situatie ontstaan dat die mensen ook, om het maar te zeggen, in de hal terecht zijn gekomen. Maar we hebben ervoor gezorgd, met name Delta, dat die mensen weer meer in het bedrijfsleven terecht zijn gekomen. Ja, want je noemt het voorbeeld van de hal, want dat was sociale werkvoorzieningen. Ja. Heel veel mensen die daar eenvoudige werkzaamheden verrichten. Nou, 100 werkplekken vinden, is dat gelukt? Van de verdeling is ongeveer voor zo'n 20, 25 in die beschut. Maar de overige mensen zitten allemaal bij bedrijven. Heel veel in voor zelf, maar ook in de omliggende gemeenten. Hè, en die werken mee in dat bedrijf naar wat zij kunnen. Ja. Een van die plekken is de Kruidentuin. Daar weet jij meer van, Wim. Nou, zoals al gezegd, het moest anders. En de mensen die in beschut werk zaten, daarvan hebben de gemeenten, alle 50 gemeenten die met de Delta aangesloten zijn, gezegd, die gaan we weer naar onze eigen gemeente terughalen en die gaan we binnen onze gemeente werkplekken daarvoor zorgen. Maar het is beschut werk, dus dan praat je over mensen die niet bij een gewone werkgever eventjes makkelijk erbij kunnen. En daar hebben wij inderdaad een initiatief genomen in de Kruidentuin. Je moet zich dat voorstellen als een kas waar altijd plantjes werden gestekt en vervolgens opgroeiden. Ja. Dat stekken, dat is een bezigheid, dat kunnen mensen, dat is een vrij eenvoudige handeling, dat kunnen mensen dus makkelijk leren. Maar er was in die kas en rond die kas veel meer te doen. We hebben daar dus houtbewerking zien ontstaan. We hebben daar kaarsenmakerij zich zien ontwikkelen. Dus ze leren ook een ambacht eigenlijk. Nou ja, ze helpen binnen die verschillende mogelijkheden. En we hadden het er al over, ook binnen beschutwerk is er natuurlijk weer een gradatie van wat mensen nog wel kunnen, wat ze niet kunnen. En wat we daar dus doen is proberen om allerlei soorten van activiteiten zodanig tot ontwikkeling te brengen dat ze daarin kunnen meedoen. Ja.
En dat varieert dus naar die verschillende soorten van activiteiten, tot en met de fietsenreparatiewerkzaamheden toe. En hoe bevalt dat voor hun? Nou, dat was eigenlijk het spannendste, want die mensen waren dus gewend om met een veel grotere groep in een veel grotere ruimte te zitten. En dan is natuurlijk zo'n overgang naar, gewoon naar voor zelf, is eigenlijk een soort experiment van, ja, gaat dat wel goed? Ja. Maar de groep van mensen die dus mee hier naartoe zijn gekomen, dat zijn er 17, die functioneren nu al een tijdje eigenlijk geweldig goed. Die hebben sociaal gezien, zijn ze op elkaar aangewezen, maar kennen ze elkaar ook heel goed. En binnen het proces wat zich daar, want er zitten ook, dat maakt het nog boeiend, dagbestedingswerkzaamheden voor mensen die ouder zijn. Ja. Die waren daar ook aanwezig. Dus dat moest mengen? En dat was mengen. Dus dat betekent dat wij eigenlijk hier een mengvorm hebben van de sociale werkplaats en de WMO-dagbesteding. En dat is tamelijk uniek dat we dat hebben en dat dat goed gaat. Ja. En het is werkelijk, ik kan het iedereen aanraden, je moet er naartoe gaan om te zien hoe goed het is. Er zit dus natuurlijk ook een winkel bij. Ook daar worden werkzaamheden voor verricht. Er is een restaurant bij, dat moet ook geregeld worden. Nou, en zo... Dus het is heel divers en diverser dan ze waarschijnlijk ooit gewend waren. Ja, en het is een hele lichte omgeving. En in dat opzicht is het ook een aanmerkelijke verbetering. Ja. Het ziet er echt heel fantastisch leuk uit om daar te mogen werken. Wietse, we hebben dan hier het over de categorie die eerder in het beschut werken zat. Maar ik hoorde jou net ook zeggen, we plaatsen ook mensen gewoon in het bedrijfsleven. Ja. Dat is ook een overgang, kan ik me voorstellen. Het is een overgang, is natuurlijk geleidelijk gegaan. Hè, want we moesten er ook voor zorgen dat die mensen daar goed tussen komen. Mm. Dus de begeleiding moest goed geregeld worden. Maar eigenlijk toch in 3-4 jaar tijd is die behoorlijk grote groep van Force van zo'n 60-70... er binnengekomen. Mm-hmm. En dan moet je ook weer denken, soms bij een school geplaatst individueel, soms in groepen bij groenbedrijven. Mm-hmm. Dus heel divers werk, met dezelfde mix van werkzaamheden en ook elkaar steunen, zoals dat ook bij het beschutten gebeurt. Mm-hmm. En dan merk je ook dat de omgeving, die af en toe wel eens wat een verkeerd beeld had van, misschien zelfs een buurman, dat die daar ook iets bij had. Goh, die kunnen meer en dat stimuleert elkaar en in feite is het voor iedereen beter. Ja, want dat is uiteindelijk ook het doel van Forced Scored, dat iedereen meedoet en iedereen zich volwaardig voelt. Als werknemer, maar ook als werkgever. Ja, want ook als werkgever is een hele belangrijke. Ja. Daar ben je toch mee van afhankelijk. Soms moet je toch even die drempel over met elkaar. Want wat vraagt het van een werkgever? Misschien even tot slot. Misschien zitten ondernemers te kijken en denken, ik heb wel interesse, maar ik vind het ook spannend. Wat vraagt het? Ik denk dat de spanning is dat men niet het echte goede beeld heeft van die mensen. Mm-hmm. Hè? Want ze kunnen heel veel en dan is het spannend om dat experiment aan te gaan. Mm-hmm. Het leuke is dat eigenlijk binnen een hele korte tijd die werkgever ook zegt, goh, hier heb ik heel veel aan. Mm-hmm. Er zitten hele praktische dingen aan vast. Ja. Een heel laag ziekteverzuim bijvoorbeeld. Het zijn vaak hele begeisterde mensen. Ik zie je knikken, dat is ook dat is absolute ervaring. Ja. Hè, dus ook de angst van, maar hoe komt het met begeleiding en naar de toekomst toe? Nou, daar kunnen we hele goede afspraken op maken. Zeker met de laatste nieuwe wet. Toch maar even die nieuwe wet, waar ook voordelen voor de werkgever aan zitten. Ja. Dus het is zeker niet zo dat het risico dan bij de werkgever komt. Nou, we gaan zo meteen nog luisteren naar ervaringen van werkgevers. Ik wil jullie voor nu heel erg bedanken voor deze toelichting. Het heeft mij in ieder geval weer een hoop duidelijk gemaakt. Dus ik hoop de kijker ook. En vast tot een volgende keer. Dank je wel. Dank jullie wel. Ja, we beginnen met een werkgever met ruime ervaring in het werkstellen van mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt. En we kijken even naar een filmpje van Schoneveld Breeding.
Bert Pepping, dat zijn mooie beelden van jouw bedrijf. Je werkt dus al jaren met mensen met die zogenaamde afstand tot de arbeidsmarkt. Wat is jouw motivatie destijds geweest om dat te doen? Nou ja, volgens mij heette het toen nog niet zo, want we hebben al jaren mensen die nu benoemd worden als afstand tot de arbeidsmarkt in ons bedrijf aan het werk. Ja, en eigenlijk vanuit de gedachte dat iedereen een plekje moet hebben in, na zijn opleiding in een werkomgeving. Ja, en we hebben dat gewoon goed kunnen combineren met het werk wat wij hebben. Ja. Dus zo eenvoudig is het. Ja, past. Dus waar we het toen straks al over hadden, want iedereen mag meedoen, die gedachte hadden jullie al langer. Ja, en het past in de werkzaamheden die we hebben. Dus. Ja, want wat voor werkzaamheden verrichten de mensen bij jullie? Divers. Ik denk dat in de vorige sprekers ook daar al iets over gezegd hebben. Er zijn altijd werkzaamheden in een organisatie die vanwege een repeterend karakter of naar de aard van het werk prima gedaan kunnen worden door nogmaals mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt. Mm. Dus als je dat goed weet te matchen met wat mensen kunnen en wat je in je bedrijf te doen hebt. En dat kunnen heel verschillende dingen zijn. Als je goed... Noem eens iets concreets, wat doen ze bij jullie? Wij gebruiken veel materialen om onderscheid te kunnen maken in de planten. Dat zijn gekleurde stekertjes, kleine wasknijpertjes, maar in ieder geval om onderscheid te kunnen maken in de activiteiten die we doen op die planten. Mm-hmm. Op een moment komt dat terug uit de kas, dat moet allemaal gesorteerd en gewassen en schoongemaakt worden. Nou ja, dat moet gewoon gebeuren. Dus sorteringen maken van dat soort van materialen. Klusjes, ook in elk bedrijf aanwezig. Even een klein boodschapje doen, de bedrijfswagens aftanken, de bedrijfswagen even door de wasstraat halen. Allemaal van dat soort van activiteiten. Ja. Ze zijn in elk bedrijf aanwezig, maar je moet daar even goed naar kijken. Ja, en hoe ervaren de medewerkers het zelf om bij jullie aan het werk te zijn? Wat is het effect? Ja, volwaardig deelnemen in deze wereld. Ja. Gewoon 's ochtends op tijd opstaan, naar je werk gaan, daar een bijdrage leveren, je eigen geld verdienen, alles wat daarmee samenhangt. Nou ja, de sociale context. Collega's, contact, andere mensen om je heen. Wat werk is voor mensen. Ja, precies. Ja. En als werkgever, zijn er nou nog zaken waarvan je denkt van ja, dat was het wel voor mij eventjes schakelen of daar moest ik extra aandacht aan geven? Nee, je moet goed nadenken over wat voor werkzaamheden dat zouden kunnen zijn in het concrete geval. En dat moet goed matchen. Ja. En daar kan ik ook eerlijk zeggen, wel eens dingen gegaan dat je denkt van, oh ja, nee, dat was niet helemaal de goede match tussen werkzaamheden en medewerker in kwestie. Maar als je goed kijkt naar werkzaamheden die je hebt in je organisatie, dan kun je daar hele goede matches maken. Ja. Dat is gewoon de ervaring. Dus ook daar geldt weer, je kijkt naar het talent van je medewerker en naar de werkzaamheden die je hebt en dat match je net zoals bij iedereen. Ja, feitelijk is het zo eenvoudig. Ja. Nou, kijk, er misschien ondernemers die met het idee lopen om dit ook te gaan doen. Wat is volgens jou een goede tip aan deze mensen? Proberen. Kijk, er zijn consulenten, contactpersonen bij de gemeente. Probeer deze te benaderen. Nodig die eens uit. Die kunnen het verhaal doen. Die kennen ook de mensen over wie het gaat. Kijk kritisch naar je organisatie, naar de werkzaamheden die je hebt. Daar moet je goed over nadenken. Maar ik weet zeker dat in elke organisatie, ja, ik noem het toch maar klussen en klusjes zijn die te clusteren zijn tot een functie. Ja. Waar iedereen baat bij heeft. Ja, en die iemand dan ook nog eens met heel veel plezier zonder meer. Ja. Nou Bert, dankjewel voor het delen van jouw ervaring. En ik zie je vast nog wel een keer weer bij mij aan tafel. Graag gedaan, dankjewel. Voorst scoort, dat leeft steeds meer en steeds meer ondernemers uit de gemeente sluiten zich daarbij aan. En aan tafel hebben wij een kersverse ambassadeur, de firma Schimmel en Planten. En Evert van het Slot, jij vertegenwoordigt Schimmel en Planten vandaag. Welkom. En mijn vraag is gelijk, wat is jullie motivatie geweest om ambassadeur te worden? Nou, als accountants en adviseurs vinden wij maatschappelijk ondernemen vinden wij belangrijk. Mm-hmm. Wij zijn ook betrokken op de regio en wij vinden dit gewoon zo'n aansprekend project dat wij niet lang getwijfeld hebben toen we gevraagd werden om hier aan mee te doen. Nu zijn jullie accountants, belastingadviseurs. Wat voor werk kunnen jullie bieden? Wij hebben op dit moment zelf geen vacatures. Mm-hmm. Maar het is natuurlijk wel zo dat mochten we een vacature hebben, dat we wel kijken van wat voor kwalificaties hebben de mensen, wat moeten de potentiële werknemers hebben. Mm-hmm. En dan kunnen we eerst even gaan kijken bij Evelien en haar gaan vragen. Ja. Maar belangrijker is dat wij bij heel veel ondernemers over de vloer komen. Mm-hmm. En naast dat wij jaarrekeningen samenstellen en controleren, zijn wij vaak ook sparringpartner. Ja. En krijgen wij ook vaak als een van de eerste de vraag van, ja, ik ben op zoek naar een nieuwe werknemer. Mm-hmm. Weten jullie nog wat?
Dus zo vervullen jullie je rol als ambassadeur in een adviserende functie ook. Om jullie klanten erop attent te maken van, hey, is het misschien een mogelijkheid om iemand met een beperking in dienst te nemen? Precies. Ja, dus dat is ook een mooie manier om daar invulling aan te geven. Jazeker. Ja. Nou ja, dan hoor ik belastingadvies. Levert het ook belastingtechnische voordelen op? Nou, als je kijkt naar belastingvoordelen, er zijn wat kortingen die je kan krijgen op de loonheffing. Maar dat is vooral gericht op jongeren die je naar de arbeidsmarkt, tot de arbeidsmarkt leidt. Ja. En oudere werknemers. Mm-hmm. Maar op dit moment zijn er ook vooral subsidies die drempelverlagend werken. Mm-hmm. Waardoor de aanloopkosten voor een toekomstige werkgever wat lager zijn. Ja. Dus daar ligt ook een rol weggelegd om daar misschien in te adviseren of uw klant op te wijzen. Ja, zeker. Ja. Nou, kersverse ambassadeur dus. Dus eigenlijk is mijn vraag van, wat is de oproep van jullie aan ondernemers? Waarom zouden ze mee moeten doen met Forest Court? Ja, het is gewoon heel erg belangrijk dat iedereen die wil werken, kan werken. Dat er een plaats geboden wordt. En ja, zoals al vaker gezegd, mensen kunnen vaak meer dan dat je hun op het eerste oog denkt of ziet. Ja. En die mensen zijn ontzettend gemotiveerd. Mm-hmm. En ja, waarom zou je dan niet iemand aannemen die toevallig niet direct naar voren loopt en in het oog springt? Dus verder kijken dan je neus lang is, ook bij het aannemen Precies, van personeel. Ja. Nou, dankjewel Evert dat je hierover wilde komen praten. Veel succes met alle Forest Court plannen en wellicht tot een volgende keer dat we eens wat meer horen over jullie ervaringen. Dankjewel. Okay. Een mooi voorbeeld van participatie, dat is de aanpak van schildersbedrijf Wansink en de Jonge. En we kijken even hoe zij dat doen. Aan tafel, Paul Detmers, directeur van schildersbedrijf Wansink en de Jonge. Welkom. Ja, goedemiddag. We hebben net even een filmpje bekeken en dan zagen we al mannen driftig aan het schilderen. En jullie werken vooral nou samen met UWV. Ja. En het gaat hier vooral om het in dienst nemen van WA-jongeren. Klopt dat? Ja, correct. Ja. Vanwaar deze keuze? Ik kom al sinds een jaar of wat in de winter bij het UWV over de vloer. En dan maken we eigenlijk een selectie uit de cv's die er dan zijn van de werkzoekende schilders. Om het komend jaar de flexibele schil om onze vaste medewerkers heen te zijn. Mm-hmm. En op een gegeven moment zie je ook dat die groep schilders enorm aan het vergrijzen is. Dus er komen weinig jongeren bij. En toen heeft het UWV aan mij gevraagd van, god, wil je eens met ons nadenken over wat we daarmee kunnen? En toen kwamen zij op een gegeven moment het voorstel van, nou, of wij het zien zitten om jongeren met een WA-jong uitkering, om die op te leiden tot in ieder geval niveau assistent schilder. Ja. Je ziet ook dat de woningmarkt in die zin verandert, dat we niet allemaal meer meesterschilder hoeven te zijn. Ja. Dus wij dachten, nou, dat zou een goede insteek kunnen zijn om jongeren te enthousiasmeren voor het vak. Ja, en dan koppelen jullie dus een ervaren schilder aan een jongere schilder. Ja, we hebben één leermeester en die heeft een aantal jongeren onder zich. En dan hebben we een jaar de tijd om hun het vak, eigenlijk te leren. Het zijn jongeren die allemaal autisme hebben. En nou, daarvoor is het werk juist uitermate geschikt. Het is heel repeterend. Mm-hmm. Het heeft altijd dezelfde logische volgorde. Mm-hmm. Dus ja, daar kan eigenlijk, als je maar blijft volgen wat er gedaan moet worden, dan kan er eigenlijk niets misgaan. Nee, dus het past. En daar voelen ze zich waarschijnlijk ook heel prettig bij. Ja, dat is ook zo. Nou, vervolgens heb je natuurlijk ook nog van, ja, jongeren hebben vaak lang niet gewerkt, dus die komen van huis. Mm-hmm. Basisvaardigheden die voor heel veel mensen heel vanzelfsprekend zijn, nou, die moeten hun ook nog vaak leren. Op tijd komen, collega's hebben, omgaan met elkaar. Zorgen voor je materialen. Ja.
Ja, want je zegt net, een leermeester heeft die jongens onder de hoede. Een man die goed kan schilderen, of ga je vanuit dat het mannen zijn. Maar het vraagt ook wel weer iets anders van zo'n leermeester aan sociale vaardigheden. Of een beetje orthopedagogie komt er bijna bij kijken. Hoe zijn jullie daarmee omgegaan? Nou, ik kom zelf van origine uit de jeugdhulpverlening. Dus ik weet wel wat van jongeren met beperkingen. En op afstand instrueer ik ook de leermeester van, weet je, dit kan je beter zo aanpakken of dat kan je zo aanpakken. En het is ook wel een beetje maatwerk. Ja. Bij iedereen heeft zijn eigen aanpak. Ja. Maar het werkt heel goed. En dat is echt proefondervindelijk dat jullie daar achter komen, zeg maar. Ja. Blijven ze allemaal bij jullie in dienst? Nee. Wij zijn met name, zorgen wij voor het opleiden. Daar hebben we de overeenkomst mee met het UWV. We zijn ook een gecertificeerd reïntegratiebedrijf inmiddels. En wij leiden op en daar hebben we een jaar de tijd voor. En het moment dat wij zeggen van, iemand is klaar, die heeft het niveau assistent schilder bereikt met de vaardigheden die erbij horen, dan geven wij ze op papier terug aan het UWV en het UWV zorgt voor de bemiddeling. En tot aan die tijd blijven ze bij ons. En heb je al mooie verhalen ook van jongens die daar goed in terecht gekomen zijn weer? Vinden ze makkelijk weer een baan? Daar helpt het UWV mee. Mm-hmm. En wij hebben zelf vorig jaar wel iemand aangenomen. Omdat we ook wel de perspectieven daarin zagen. Ik moet je zeggen, dat was fantastisch. Ja. Dat was echt heel goed. Een voorbeeld is dat we in Amsterdam een hele grote klus hadden. Dus dat betekent 's morgens om 5 uur in de auto, 6:30 op de bouw. Mm. En dan kom je 's avonds om 5 uur weer terug. En dat een aantal weken achter elkaar. En dat ging fantastisch. Ja. Ja. Ja, want dat is tot slot mijn laatste vraag. Wat is het effect op die jongens? Je geeft ze een plek in de maatschappij. Ja. En dat is heel belangrijk. Het is dat je ertoe doet. Dat je ergens verwacht wordt 's morgens en dat je daar je werk doet en dat je 's avonds weer naar huis gaat. En wat is het effect op u? Het geeft ons heel veel energie. Ja. Ja. Prachtig. Ik denk dat dit genoeg inspiratie is voor mensen die ook mee willen werken aan Forest Scored. Dankjewel voor je komst, Bart. Graag gedaan. Ja, bent u ondernemer en bent u geïnspireerd geraakt om mee te doen aan Forest Scored? Maar heeft u meer informatie nodig of wilt u nog meer advies? Dan kunt u terecht bij Evelien Udink. Welkom, Evelien. Dankjewel. Jij bent aanspreekpunt voor ondernemers. Ja. En de vraag is, wat zetten jullie in? Wat kunnen jullie ondernemers bieden? Ja, wat we ondernemers kunnen bieden is ten eerste het advies. Mm-hmm. Als mensen bijvoorbeeld dit programma zien en denken, ik wil daar wel wat meer over weten. Mm-hmm. Over mensen aannemen met of een arbeidsbeperking of met afstand tot de arbeidsmarkt. Mm-hmm. Dan kunnen ze even contact met ons opnemen. En dan kom ik langs in een persoonlijk gesprek om alles toe te lichten. Ja. Qua instrumenten. En wat voor instrumenten zetten jullie in? In concrete vorm. Ja. Dat kan bijvoorbeeld zijn een jobcoach. Iemand die ook echt coacht op de werkplek. Mm-hmm. Enerzijds de werkgever biedt wel wat begeleiding, maar soms, dat is best ook wel tijdrovend, mm-hmm. dus dat begrijpen wij ook. Dus om te ondersteunen kunnen we de jobcoach inzetten, die mm-hmm. dus meekijkt en de medewerker begeleidt. Mm-hmm. We kunnen een no-risk polis inzetten, proefplaatsing met behoud van uitkering, mm-hmm. om te kijken of de juiste matcher is gemaakt. Dus diverse middelen. Dus jullie bieden een hoop ondersteuning. Het is niet alleen maar een foldertje advies, maar echt daadwerkelijk ook in het proces zelf. Klopt, ja. Ja. En wat zijn nou de belangrijkste vragen die ondernemers hebben als ze bij jullie komen? Heel divers en is ook wel begrijpelijk, want het is een vrij onbekende doelgroep. Dus sommigen vinden het een beetje spannend. Dus die vragen zich dan af van, is iemand vaker ziek dan gemiddeld? Wat is het werktempo van iemand? Wat is de achtergrond van iemand? Dat is toch ook altijd wel fijn om te weten. Dus daar kunnen we dan iets meer over vertellen. Ja, want het is al eerder aan de orde gekomen, hè? Toch die angst voor ziekteverzuim. Wat is jullie ervaring daarin? Dat eigenlijk heel erg meevalt. Ja. Ja, mensen zijn super dankbaar om een kans te krijgen op de arbeidsplek. Mm-hmm. En grijpen dat ook met beide handen aan. Ja. Ja. Dus wat dat betreft is dat is toch vaak een van de nummer 1 vragen. Maar lopen net zoveel kans als ieder ander. Ja, klopt. Ja, en in sommige gevallen is het ook mogelijk om een no-risk-polis dus af te sluiten. Mm-hmm. Dus dan is een werkgever verzekerd tegen ziekte. Aha. Mocht het toch gebeuren, dan zijn ze daarvoor verzekerd. En als ondernemers dus geïnteresseerd zijn, hebben jullie dus een hoop te bieden. Hoe ben jij te bereiken? Via de site www.forscored.nl. Ja. Via de gemeente kunnen ze bellen. Mm-hmm. Dus dan kunnen ze contact met mij opnemen. Ja. Er staan al mijn gegevens en dan kom ik graag een keertje langs. Nou, super. Hartstikke mooie job.
Ja. Ja, klinkt heel goed. Ja. Dankjewel voor je komst. En ik zeg tegen ondernemers, bel Evelien Uding voor meer informatie. Hiermee zijn we alweer aan het eind gekomen van deze speciale Sky Regio die helemaal in het teken stond van Voorst Scoort. Een prachtig initiatief om mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt aan het werk te helpen. En ik hoop dat het u geïnspireerd heeft. Nou, deze aflevering kunt u nog terugkijken op www.voorstscoort.nl. Daar vindt u ook allerlei andere informatie over dit project. En voor nu dank ik mijn gasten hartelijk voor de komst. Lex Versteeg, dank je wel weer voor de gastvrije ontvangst hier op Skydeck. En Monique van Lindhorst Culinair, dank je wel voor de hapjes en de drankjes. En ik zie u graag weer terug bij de reguliere uitzending van Sky Regio.